Goedemiddag, ik ben Bianca van Schijk. Ik ben bestuurslid bij de Partij van de Dieren Werkgroep Zeeland. We zijn vandaag hier bij het Torenbos. We gaan afval verzamelen. Je vindt hier heel veel mensen die hier graag met hun kinderen komen of met een hond gaan wandelen. Ik kom hier zelf ook heel graag. Alleen je vindt hier ook, net zoals in de rest van Nederland, heel veel afval. Zodra je het bos binnenloopt merk je het. Eigenlijk al zodra je de deur uitstapt, overal ligt het. Eerste herfstsymptomen die zie je nou. Mooie paddenstoelen die overal uit de grond schieten. Ik ben begonnen met afval verzamelen omdat een tijdje geleden, ik denk 2 jaar terug, toen was het op een gegeven moment heel erg en toen waren er ook een paar honden vergiftigd. Nou is het wel enigszins bekend dat het afval voor het wildleven heel slecht is en dat vogels en vissen eraan dood kunnen gaan. Maar ook voor onze eigen huisdieren is het gevaarlijk. Want wat voor ons onbenullig afval lijkt, dat is voor hun gewoon dodelijk. En toen hebben een paar honden hier van het afval gegeten. En die zijn toen een paar uur later overleden helaas. En dat vond ik wel heel schrikwekkend. Toen hield je het wat meer in de gaten van je wil niet dat je eigen honden eraan overlijden. Dus je houdt in de gaten waar het afval ligt en dan stuur je ze weer weg. En toen viel het me eigenlijk op hoeveel het wel niet was. Dit is bijvoorbeeld plastic dat er al een tijdje ligt. Geen idee wat het ooit is geweest. Je ziet hier nog een beetje groen, maar er ligt er al een tijdje. Waarschijnlijk is het een etiket van een flesje drinken geweest. Denk je dat is papier, maar dat kan je niet scheuren, dus dat is geen papier, dat is plastic. Dit plekje vind je meestal de meeste afval. Dan zetten ze hier een vrachtwagen neer. Er staat toevallig nu geen vrachtwagen. En ik heb het van de week nog opgeruimd, dus ik verwacht nu niet al te veel. Maar je ziet toch alweer een banaan en een mandarijn. Nou, die verteren gelukkig wel. Maar je ziet er ook weer toch een verpakking van een ijsje. Een stukje buis. Heeft ook niks in de natuur te zoeken. Hier ook heel veel. Het gaat ook gewoon in de grond zitten. Een stukje rubber. Plastic tie rib. Duct tape. Wat is dat? Plastic wat ook niet meer herkenbaar is. Een stuk karton. En dit is dan, ik weet heel goed dat ik dit maandag goed heb opgeruimd. En dan ligt er toch weer van alles. En dan denk je, dit is al heel oud. Dit is niet pas net neergelegd. Dus dat is met de wind meegenomen. Ook nog een verpakking. Crunchy white. Karton. Hier ligt ook weer een hele oude spuitbus. Waar die vandaan komt weet ik niet. Maandag lag hij er nog niet. Nou, daar ligt ook nog wat. Dus weer deze te zien. Ja, cd'tje. En nog een cd'tje. Drinkbeker. Dikke merken. Dat vind ik ook vreemd. Wat doet dat hier? Maar je gaat die niet rauw opeten. Hebben ze dan een magnetron of zo in een auto? Een blikje alcohol. Rotjes.
drinkflesjes vind je heel veel. Nummer 1 staat sigarettenpeuken. Dan zijn ze niet zo groot, maar ze zijn in heel veel aantallen. Iedereen die rookt lijkt wel zijn sigaret op de grond te gooien als ze er klaar mee zijn. Dan zou je denken, ze zijn niet zo groot en dat is toch gewoon van karton en ja, wat wol of zo. Maar sigarettenpeuk doet er 9 jaar over om volledig afgebroken te zijn. En in die 9 jaar is de kans dat een vogel het oppikt of een ander klein dier is heel groot. En de kans dat hij dat overleeft is heel klein. De vuilniszak is ook goed vol. Nou, heb ik net nog gezien dat er op het bankje wat zat. Hey, oh, hallo jongens. Hey, zijn jullie ook in het bos? Rowan! Hoi beentje. Ja, ben je naar de kapper geweest? Nee. Ja? Zoe, wat heb je daar? Heb jij ook afval gevonden? Hey, wat is dat? Een flesje drinken. Hi lieverd. Wie is dat? Dat is de camera. Ja. Hoi. Hoi. Dit is een fles. Waar moet die? In de prullenbak. Goed zo. Zullen we die in de prullenbak doen? Ik doe het ook wel eens als we gaan wandelen met de honden en de kids zijn mee. Dan leg ik de vuilniszak onder in de kar. En dan samen met de kinderen gaan we het opruimen. Daar zijn ze heel fanatiek in hoor. Echt als ze iets zien leggen, bah, prullenbak. Stoute mensen. Daar ben ik trots. Een stuk glas. Hartstikke goed. En nog een flesje drinken. Nog een flesje drinken. Zie je de stand van de bank weg. Dat gaat niet allemaal meer in mijn vuilniszak passen. Nou, die vind je dus de laatste tijd ook heel veel op de grond. Nou, we hebben bijna de helft van het bos gehad. Je ziet, de hele vuilniszak is vol. We zijn wel het hele bos rondgelopen, maar je hebt wat zijpaadjes. Daar zijn we nog niet in geweest. Dit pad zijn we nog niet in geweest. Het ligt ongetwijfeld ook meer dan genoeg. Maar daar ga ik morgen naartoe.